in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Door het slechte weer had Curaçao gisteren te maken met een heel ruwe zee aan het zuidwesten van het eiland. Daarbij is een visser verdronken. De man kwam om het leven nadat een vissersboot door het slechte weer in de problemen kwam. Hij sprong uit de boot toen een ander vaartuig de hulp schoot, maar het lukte uiteindelijk niet om de man weer uit het water te halen. Het weer op Curaçao veranderde drastisch gistermiddag op Curaçao. In korte tijd was er sprake van hevige regenval, harde windstoten en bliksem. De fotografen van de Extra hebben op deze beelden laten zien wat de gevolgen waren van deze nieuwe weersomstandigheden. Zo kwamen de boten in de problemen en zijn er verschillende palen en verkeersborden omgewaaid. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Het Openbaar Ministerie op Aruba heeft de zaak geseponeerd die Neisa Isenia had aangespannen tegen de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten en haar directeur Leila Matroos Laste. Volgens het Openbaar Ministerie is er onvoldoende grond om de zaak voor de rechter te brengen. Isenia was de zaak begonnen omdat zij enige tijd in de running was als nieuwe minister van Economische Ontwikkeling en naar later bleek vanuit de Centrale Bank door Matroos Laste informatie was gestuurd naar de minister van Financiën over Isenia. Met spijt in het hart richt ik mij tot u. Onze reis naar Griekenland heeft bij heel veel Nederlanders hevige reacties opgeroepen. Het doet pijn uw vertrouwen in ons beschaamd te hebben. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima hebben een videoboodschap uitgebracht. Ze reageren daarmee op de grote ophef die ontstond toen ze vorige week vrijdag met hun dochters op vakantie gingen naar Griekenland. Het koningspaar besloot daarop de vakantie alle enkele uren na aankomst af te breken en terug te keren. In de boodschap betuigen ze spijt. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Om de dagelijkse drukte op de Caracas Baai wat te verlichten, heeft de politieke partij Movimento Progressivo gisteren een plan gepresenteerd voor de bouw van een Sea Bay Bridge. Die moet de Cornelis Baai met de Caracas Baai verbinden. Daarmee moet ook een weg worden aangelegd en een deel van de weg gaat via de zoutpannen en moet op pilaren worden gebouwd. De brug zelf gaat over de lagune heen. De weg is zo'n 3 kilometer lang en zal bijna 130 miljoen gulden kosten. Het plan werd gepresenteerd door Melvin Mac-Seintje, voormalig statenlid voor Pueblo Soberano. Vanaf vrijdag mag er weer worden gereisd tussen Curaçao en Aruba. Eerdere restricties worden daarmee opgeheven. Dat is door epidemioloog Izzy Gestenbloed bekendgemaakt. Op 4 augustus gaf Curaçao nog een negatief reisadvies af voor Aruba. Maar volgens Gestenbloed is er nu geen sprake meer van een groot risico. Een opmerkelijk ongeluk gisteren ter hoogte van de rotonde aan de Caracas Baai. Daar stortte een auto enkele meters naar beneden. De chauffeur raakte bekneld omdat de auto op de zijkant terecht kwam en hij er niet meer uit kon. Uiteindelijk is de man naar het ziekenhuis gebracht en wordt onderzocht hoe het ongeluk precies heeft plaats kunnen vinden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.